storm. Het is niet eenvoudig om met het element een slecht been om te gaan. Laten we onderdak bieden. Bevestig de hoef. Verwijder verband. Tandpasta helpt schoon te maken. De pony ligt op voor onze ogen. Meer schuim. Kam de strengen. Vergul de hoeven. En een hoorn. Lalikadabra. Prinses Celestia zal de wereld wakker maken. De ponies renden de open plek op. Wauw, ik wil graag appels. Yay. Makkelijk. Kijk wat ik kan. Meer, meer! Laten we een volle mand verzamelen. Hoe gaat het met mijn appelboom? Oh, jij! De hele oogst is weg. Sorry! Nou, ik zal het je laten zien. Laten we rennen. Als ik je betrap, ben je klaar. Laten we de pony transformeren. Kies verf. Kleur het. Donkere manen. Hallo, prinses Luna, de alicorn van de nacht. Ponies vermaken zich op de speelplaats. Droog zwembad. Laten we naar beneden gaan. Schommels, leuk! Oh, zo leuk! Niemand kan me vangen. Au! Oh, ze struikelde. Het was de haak van de gemene oma. Het komt goed. Tijd om te rusten. Ik zal een sprookje voorlezen. Welk sprookje? Over de verre wereld van mensen. Alicorn toverde de nacht. De kleintjes vielen in slaap. Dat is het. Wat is de volle maan mooi? Laten we vleugels printen. Tijd om te vliegen. Omlijn veren. Vul met roze. Klaar. Voeg verlichting toe. Buig vleugels. Tweede paar. Laten we vliegen. Zussen hebben veel plezier. Celestia, kijk. Oh, wow. Goed gedaan. En nu ik. Wow. Maar ik heb geen vleugels. Ik zal je helpen. Wauw, ze zijn prachtig. Thank you very much. Je zult slagen, ik sta aan jouw kant. De steun is inspirerend. De pony bracht pompons mee. Laten we de container leegmaken. Gouden fitting. Zet de poto vast. Een bad voor een echte prinses. Celestia vliegt de open plek in. Bad? Leeg? Niks in flacons. Goed, ik zal het in orde maken. Celestia giet het resterende slijm. Geklik van een magische hoef. De badkuip is tot de rand gevuld. Dat is zoveel beter. Hier komen de vrienden. Slijm! Celestia vrolijkte de dag voor zichzelf op en haar vriendinnen. Lalilo, is er een rol voor mij? Zeker. Laten we de pruik wassen. Potlood? Lila ogen. Haarlokken. Wauw, fantastisch. Krul met strijkijzer. Tijd om te omkleden. Heb jij de outfit? Regenboogstralen. De final touch is de eliekornhoorn. Prinses Celestia is veranderd. Tijd om terug te gaan. De zussen gaan een bos in. Dat zijn prinsessen. Hallo. Aha, begrepen. Nu krijg je wat je verdient.
Oh, wat is er mis? En jij gaat met mij mee. Wat moeten we doen? Hey. Ik maak je los. We moeten baby's redden. De prinsessen hebben een nieuw leven. Oh my god. Laten opruimen. Bedankt voor schoonmaken. Leen een bezem. Schilder de tak. Knip de zon uit foam. Er is een halve maan. De staf combineert de krachten van twee prinsessen. Aan het werk! De kleintjes zijn opgesloten. Shh, be quiet. Wees stil. Die oude vrouw heeft de sleutel. We halen het wel. Ja. Ben je daar? Hoe ben je hier gekomen? Nu kom je er niet meer uit. Snel, personeel! Laten we de magie verenigen. Je kan mij niet verslaan. Goed is altijd sterker. Alles wat van oma was de mantel over. High five. Hey, jullie zijn vrij. Oma zal jullie niet meer pijn doen. Marshmallows? Nee, polymeerklei. Laten we een cupcake maken. Selecteer textuur. Doe het in de oven. En eentje meer. Snoep voor Celestia en Luna. Hoe kunnen we de lichamen terugkrijgen? Er moet een uitweg zijn. Prinses, wees niet boos. We zullen helpen. Ik neem de ketel mee. Wat als we magie combineren? We hebben een kristal nodig. Ster, bloem. Laten we mixen. Wow. So delicious. Hoera, we doen het. We zijn weer ponies. Bedankt voor de hulp. Celestia, we hebben jouw voetafdruk nodig. Knip een contour. Parels in plaats van wielen. 1, 2, 3, 4. Rollers voor iedere hoef. Ik wil graag een ritje maken. Saai, wat moet ik doen? Vrienden zullen haar redden van verveling. Laten we een ritje maken. Wat gaaf. Waar halen we rollers vandaan? We doen een spreuk. Nu is het jouw beurt. Wat mooi. Er ontbreekt iets. Voilà. Regenboogglijbanen. Laten we gaan. We vliegen op de regenboog. Veel plezier. Laten we het polysysteem meenemen. Lalikadabra. Bevestig de stoel. Je hebt watten nodig. Plak over de wolk. Hang de kristal op. Luchtschommel. Vrienden picknicken. Zoveel lekkere dingen. Yummy. Zullen we een verstoppertje doen? Rennen. Hoe zit het met mij? Luna en ik gaan zoeken. Waar zijn ze? Huh? Ja, ik snap het. Waar is Remo Dash? Ik heb een idee. Beetje magie. Wauw, een regenboog. Een luchtschommel. Dat willen we. Hoe leuk is het om samen te gaan. Met Luna en Celestia zal je je nooit vergeten. Deze pony heeft een nieuwe baan. Gave print. Wilderige blauwe manen. Outfit met een witte Luna. Helicorn Luna heeft speciale superkrachten. Babyponies dartelen in het park. Ik vlieg! Laten we samen op de schommel gaan. Woehoe! Luna zag dat iedereen plezier had. Wat heb ik gemist? Maar toen de helicorn verscheen, kwam ook de nacht. Alle ponies sliepen. Ik moet ze bezoeken in hun dromen. Celestia! Hey, kunnen we spelen? Alles is zo fantastisch. Alsof ik in een droom ben.
Dat klopt. Niks kan hen stoppen plezier te hebben. Tekenvleugels. Lalilulaf. Hoe leuk. Omlijnen met een 3D-pen. Bijna klaar. Laten we de randen werken. Wauw, laten we ze eraf halen. Wacht tot Luna kan vliegen. De prinses dwaalt door de open plek. Het is hier zo mooi. Vogeltje, je hebt zo'n geluk dat je vleugels hebt. Ik wou dat die er waren. De tovenaar hoorde de dromen van de ponies. Ik kan je helpen. Echt? Natuurlijk. Vleugels zijn makkelijk. Alsjeblieft, maak mijn droom waar. De tovenaar sprak een spreuk uit en nieuwe vleugels verschenen. Wauw, ik kan vliegen. Hoera, dank je. Oh, dat is nieuw. Hoe bestuur je ze? Een beetje oefening. En alles komt goed. Oh, het gaat al veel beter. Dromen komen uit. Het belangrijkste is om te geloven. Een donker silhouet verscheen tegen de achtergrond van de maan. Prinses Luna werd ouder. Bedek het beeldje met acrylgrondverf. Lichte hoeven. Chop, chop. Hey, heb je inslagen besteld? Dank je, Huggy. Laten we haar een lange maan geven. Doe de styling. Geweldige krullen. Ze is prachtig. Prinses Luna versiert het appartement voor het feest. Alles moet perfect zijn. Mijn zus Celestia komt eraan. Ik zal snel ballonnen tevoorschijn toveren. En hang feestelijke lichtjes op. Wauw, schoonheid. En hier zijn de gasten. Laten we een verrassing maken. Verstop je iedereen. Ga naar je plaats. Stil, hou je hoofd naar beneden. De kamer werd donker. Luna leidt haar zus naar binnen. Niet gluren. En verrassing. Gefeliciteerd. We zullen het aansteken. Nu laten we de taart klaarmaken. Wauw, dat is zo mooi. Tijd om het feest op te schudden. Yes, muziek. Het feest was prachtig. Laten we een kapotte pop een nieuw leven geven. Kantenvlecht, zwarte inzet. Een beetje aceton. Wis de oude afdruk. Op zijn plaats staan nu zwarte vlekken met de maan. Krullen met de strijkijzer. Grote krul. Mooi dik haar. Glitterende hoorn. Diadeem. Prinses Luna is een mooie centaur. Ponies lopen rond in het koninkrijk Equestria. Ik hou van bloemen. Luna, waar ga je heen? Vrij avontuur. Oh, de beste dag! Plotseling vloog er iets vreemds de lucht in. Oh, zag je dat? Luna, iemand volgt ons. Geen paniek, de demon is de rots ingegaan. Het woedende monster wil de ponies aanvallen. Uitdaging geaccepteerd. Helicorn veranderde in een centaur. Besloten om te concurreren met prinses Luna? Je kan ons niet verslaan. Overwinning. De demon verdween in angst. Dappere Luna redde de pony van het gevaar. Ik vind het er echt leuk uitzien. Maar ik heb een krachtige harnas nodig om te vechten. Lalilu zal voor alles zorgen. Knip stukken uit schuimpapier. Alles schittert. Versierde met gouden achterkant. Bastijd, deken, korset, masker, beenbeschermers.
Hang de kettingen op. Nou, hoe vind je dat? Een oorlogszuchtig beeld verhoogt alleen je schoonheid. Thank you. Prinses Luna is in gevecht met een draak. Dit gevecht is intens. Durf je me in de weg te staan? Je vroeg erom. En wie is dit? Zou het een paparazzi kunnen zijn? Stop met vechten. Stop, stop. Prinses, kom met me mee naar de fotostudio. Ben ik niet knap? Mijn fotostudio. Sorry voor de rommel. Dat is oké. Waarom onderbrak je me? Jouw portretten moeten zeker in mijn collectie. Nou, oké. Neem er maar een paar foto's. Natuurlijk, natuurlijk. Ik zal je niet te lang ophouden. Poseer. Zoals dit. Zo mooi. Je bent mijn muze. Is dat genoeg? Je bent op alle manieren mooi. Laten we de requisieten toevoegen. Zwarte steen. Hoofd omhoog. Bravissimo. Een onverwachte wending in de carrière van de eliekoorn. Hallo. Schoonheid, je hebt een nieuwe rol. Breng de patronen aan. Knip de patronen uit. Naai de randen. We hebben een prachtige jurk. Laten we plooien maken. Voeg het toe aan de outfit. Kunstleren korset. Pas perfect. Voeg pofmouwen toe. Laten we haar toevoegen. Gekleurde lokken zijn de hit van het seizoen. Snip, snip. Geef haar een knipbeurt. We doen styling. Geweldige krullen. En de benen? Trek een paar schoenen aan. Er staat een elegante kroon op het hoofd. Prinses Luna ziet er gewoonweg onweerstaanbaar uit. Ze is groot geworden. Nu leert ze magie aan kleine ponies. Vandaag gaan we levitatie bestuderen. Wat interessant. Cool onderwerp. Volg het schema. We zeggen de spreuk. De bedoeling en vliegen. Wauw. Klaar voor de herhaling? Jij eerst. Ik zal het proberen. Iets ging niet volgens plan. Help. Het is oké. Je zal snel ervaring opdoen. Een beetje oefening is nodig. Pak eetstokjes. Omwikkel ze met draad. Haal een oude broche uit elkaar. Een ster uit de oorbel komt goed van pas. De magische staf heeft een bijzondere kracht. Ponies zijn in gevaar. Help, er is een monster! Ah, verpletter, vernietiging. Rennen! Alleen prinses Luna kan hem aan. Waar is iedereen gebleven? Ah, hebbes! Je mag niet weg. Ik hoor hulpgeroep. Hé, maatje, wat doe je hier? Ga weg. Wat ga je met me doen, meisje? Is dat zo? Ik ben prinses Luna. Pony, staf, alsjeblieft. Daar ga je. Je kan zijn kracht niet aan. Ah, heb genade. Dat is wat je krijgt als je mijn studenten probeert bang te maken. Prinses, je hebt ons gered. Jullie staan altijd onder mijn bescherming, lieverds. Pak wattenstaafjes. We knippen de rietjes. Dichtmaken met lijm. Doe er een dop op. Kleuren voor elke smaak. Alle benodigdheden zijn aanwezig. Teken van prinses Luna. De opossum miste zijn baasje. Luna is eindelijk terug. Toen ik mens werd, verloor ik mijn kracht. Het dier begon de prinses te troosten. Lieverd, ik ben zo verdrietig. Zus, wat is er aan de hand? Mijn magie is verloren. We bedenken wel iets. Wat als het permanent is? Misschien gaat het om het cutie-markje? Laten we het symbool tekenen. Gevonden! Denk je dat het ons gelukt is? Tuurlijk. Wauw, je hebt gelijk.
Ik ben in de wolken. Je bent de beste zus ter wereld. Wauw, ben ik dat? Klaar voor een makeover? Laten we het veranderen. Kies de manen. Heldere strengen. Draai het. Knip een paar vleugels uit. Laten we de Alicorn Candace beter leren kennen. Prinses Celestia op de troon. Kijk wat ik bij de stort heb gevonden. Hey. Schattig. Laten we samen spelen. Eeuw, Candace, leg dit nu weg. Uwe hoogheid, we hebben dit jaar niet veel oogst. Te weinig zon. We moeten het evenwicht tussen de zon en de maan herstellen. Yes. Yay, een vlinder. Laten we spelen. Waar ga je heen? Stop. Oeps. Aww. Mijn papieren. What? Oh, sorry. Oeps. Het is oké, laten we een pauze nemen en je favoriete boek, The Brave Pony, lezen. Soms is het goed om afgeleid te worden. Een oude auto. Laten we er een troon van maken. Opnieuw schilderen in roze. En paars. Versier met strass. Bedek de onderkant. Geef een overzicht van details. Een rugleuning. Pen is klaar. Een ponylogo. De speelgoedwagen zal je kleintje verrukken. Op de speelplaats spelen ponies. Ze vinden het leuk om op de carousel te gaan. Ze houden een autorace. We gaan te snel. Kijk, iemand komt. Wow. Kinderen, ik heb de opdracht om jullie in de gaten te houden. Cool, zullen we een verstoppertje spelen? Hm? Waar te verstoppen? Oh. De kist is te klein. Laat me je een ritje geven in de car. Yay. Ja, wat leuk. Oké, dus we houden van je. Lijnpistool aan de slag. Laten we naar Laliloes schrijven. Vergeet niet om te abonneren. Gebruik lijmstiften. Bouwfeun. Smelt alles. Tot een laag aan elkaar lijmen. Verdeel het in delen. Zet alles bij elkaar. Laten we het vastzetten. Snijd de stok door. Wauw, kristallen. Voeg glans toe. Versier de benen. Grijp kristallenhangers. De troon verschijnt nu. Een kussen. Wie zal het nemen? Alle ponies kwamen bijeen voor een belangrijke gebeurtenis. Oh, waar is de eregast? Laat? Candace verscheen. Vandaag is mijn kroning. Oh, we houden van je. Ik zal de toespraak voorlezen. Alsjeblieft, prinses. Wauw, de troon is geweldig. Laten we poseren. Ik maak een foto. Alleen de kroon is over. Nee! Oh nee, deze mystieke pony veranderde in een draak. Zal ze de ceremonie verpesten? Ga weg! Ze versloeg de draak. Maar ze verdween en liet haar kroon vallen. Oké, dus wat denk jij? Oh, ben ik het? Nee, Alicorn is nu een menselijke tiener. Amazing. Wow. Ga zitten alsjeblieft. Okay. Voeg strengen toe. Mooie linten. Laten we het knippen. Bereid de stoffen voor. Breng alles in kaart. Werk aan de rok. Pas tijd. Wow. Wit t-shirt. Versier met linten. Strashart. Sportschoenen.
lila topje. Op de bovenkant van het hoofd zit een satijnen strik. De look is klaar. Wauw, ik hou van de nieuwe look. Meiden bereiden zich voor op de les. Waar is onze les? Plots verscheen Candace midden in de gang. Wat is er gebeurd? Waar ben ik? Wauw, Candace, ben jij dat? Je moet je examens halen om terug te kunnen naar Equestria. Ja. Laten we dit samen doen. Let's go. Ja, naar school. Neem een lege stoel. Oh, ik moet hierheen. Oh, sorry, het is ongebruikelijk om met twee benen te lopen. Open je boeken. Ik heb ze niet. Je kan ze uit de kast halen. Oh, het is echt hoog. Oh, het valt allemaal uit elkaar. Pas op, lieverd. Please. Zijn jullie klaar voor de toets? Oké. Bereid de stoffen voor. Knip schablonen uit. Romper is klaar. Gast in de werkplaats. Hallo. Bevestig de folie. Lint. Elegante spitsen. Voeg strikken toe. Lange vetersluiting. Bereid tulle stroken voor. Een tutu. Alles voor de jonge ballerina. Cadence studeert voor haar balletexamen. Ik geloof in jou. Yes. Zo spannend. Wat als ik faal? Je zal prachtig zijn in de nieuwe outfit. Yes. Neem mijn geschenk. Wow. Hallo, ik ben Cadence. Nou, laat me eens zien wat je hebt geleerd. Met plezier. Sierlijke bewegingen. Uitstekende plasticiteit. Jij verdient de hoogste score. Yes. Jee, ik heb het gedaan. Krimpmagie. Neem schuimpapier. Vouw schablonen. Voeg tulle toe. Hang kettingen op. En dit ook. Het is een diploma. Voeg was toe. Ereset voor afgestudeerden. Afstuderen van de prinsessenschool. De meiden verzamelen zich voor de ceremonie. Ik nodig je uit op het podium. Oh, dit is geen droom. Goed gedaan, Cadence. Hier is je diploma. Bedankt iedereen voor de steun. Jee, we zijn afgestudeerd. De petten vlogen omhoog. Er is niemand in de buurt. Oh, alles is veranderd. Ik moet het uitzoeken. Laten we de pop transformeren. Schilder de ogen opnieuw. Roze wenkbrauwen. Verander haar kapsel. Laten we strenge krullen met een strijkijzer. Maak een schets van het schabloon. Op de zoom zit een handschildering. Trek dit eens aan. Laten we de bovenkant versieren. Een hart. En een kroon. Cadence ziet er prachtig uit. Ze ging naar een plaatselijk café. Wat is de volgende stap? Klaar om te bestellen, mevrouw? Jullie typische dessert. Ja. Yummy. Wie praat daar? We hebben elkaar sinds school niet meer gezien. Ik heb je gemist. Oh, ze zullen een perfecte koppel zijn. Niemand kan de charmes van Alicorn weerstaan. So beautiful. Vrienden maken ruzie aan de volgende tafel. Oh, de vriendschap is voorbij. Ik laat het niet gebeuren. Hou je van hamburgers? Hier. Ik kan dit aan. Sorry, je bent mijn beste vriendin. Laten we de meningsverschillen in het verleden laten. Dit café ademt een sfeer van vriendschap en liefde. Steek de kaars aan met de laatste lucifer. Hoe sfeervol. We hebben meer nodig. Rol het uit.
een stuk multiplex. Ververtrek blauw. Een paletring. Dat is confit. Vergulderd. Voeg parelhandvatten toe. Versier met stoekwerk. Laten we de portretten in dozen doen. De archiefkast staat vol eenzame ponies. Cadence opent haar eigen huwelijksbureau. Mijn kracht verenigt harten. Daar komt de klant. Help, ik kan mijn liefde niet vinden. Maak je geen zorgen, ik zal helpen. Je bent mijn laatste hoop. We hebben geweldige kandidaten. Kijk eens. Wauw, wat een knappe man. Oh, heb je het al besloten? Zeker. We zullen samen zijn. Shining Armor is de volgende klant. Waar kan ik mijn liefde vinden? Huwelijksbureau? Help me! Wij vinden de juiste kandidaat. Kijk naar de mooie meiden. Wat denk je? Oh, ik heb niemand nodig behalve jou, mooie dame. Mag ik je meenemen op een date? Oh, graag gedaan. Vul de printer bij. Begin. Een paar kaartjes. Knip het schabloon uit. Vouw de envelop. Kaartjes binnen. Lakzegel. Verzamel bloemen. Maak een compositie. Een schattig boeket. Verpak het. Meesters hebben hun werk gedaan. Shining Armor wacht op zijn geliefde. Nou, waar is ze? Wat is er als gedachte van veranderd? Hey, lieverd. Oh, mooie bloemen. Bedankt. Ik heb nog een verrassing voor je. Ja. Ik ben geïntrigeerd. Laten we een wandeling maken. Hij leidt Cadence naar de open plek. Kijk gewoon niet. Nu kan het. Verrassing! Een hete luchtballon. En twee kaarten. Hoera, lieverd, hoe zit het met jou? Oeps, vergeet het te vermelden. Ik heb hoogtevrees. We zullen samen zijn. Jij kan dit. Oh, help! Dit is te eng. Het spijt me. Ik heb je. We zijn niet eens vertrokken. Het echtpaar moest naar beneden. Maar de verrassing van Armor was zeker een succes. Bekijk een spinner. Hebbes. Verf het roze. Wikkel het in designerpapier. Verf het in een mintkleur. Installeer alles. Leuke potloden. Stop het onder het dak. Te veel. Vijf manden. Plaats pluizige stof. De kinderen zullen dol zijn op deze kleurrijke draaimolen. Onze speeltuin is vol vermaak. De ponies komen spelen. Vrienden, waar beginnen we? Naar het zwembad. Trampoline. Let's go. Wauw, fantastic. Dat is leuk. Pardon, mogen we op de draaimolen? Please. Natuurlijk. Neem plaats. Ik draai als een ballerina. De ponies hadden een geweldige tijd. Er is hier een oude Pinkie Pie. Trim de manen en de staart. Bedek met witte acryl. Teken nieuwe ogen. Laten we werken met een droger. Dubbele vleugels. Maak een hoorn. Maak het van lichte klei. Een kroon maakt de look compleet. Prinses Celestia is hier.
Het weer is slechter geworden. Het is een puinhoop. De zon verborg zich achter een wolk. Ponies haasten zich om te verbergen achter de paraplu. Celestia bewaakt de zonnige dag. Ga weg, wolken. Dat is beter. Warme stralen. Tevreden pony galoppeert door de wolken. Fantastisch. Zonnige dag gered. Ponies kunnen weer genieten van de warmte van de zon. Schets een portaal op een piepschuim. Snij de boog uit. Schuur de randen. Voeg textuur toe. Bekroon met een overlay. Sierlijke kolommen. Voeg metselwerk toe. We hebben een voetstuk nodig. Snij de trap uit. Een paar panelen. Zet een portaal op. Kleur de kleur van de steen in. Benadruk de schaduwen. Verouder het. Overal groeit mos. Een kristal gloeit aan de top. Waar leidt het oude portaal naartoe? Celestia woont in een prachtig kasteel. Het is tijd om mijn terrein te verkennen en te praten met de bewoners. Ze ging naar het bos. Wow. Mooie bloemen. Hallo slak, hoe gaat het? Het gaat goed, maar onlangs verscheen er een vreemd portaal in het bos. Het is echt een portaal. Het was er niet eerder. Laten we kijken waar het heen leidt. Hallo popje. Veeg je oude wenkbrauwen weg. Teken paarse make-up. Lila ogen. Teken een glimlach. Kostbare steentjes. Hoe mooi. Laten we de hoed klaarmaken. Lijm veelkleurige draden. Doe de uiteinden in een veer. Amazing. Regenboogstof. Wat een weelderig pakket. Glanzend korset. Wow. Mouwen. Zijf het in het goud. Maak een choker. Klaar. Stylingtijd. Perfecte krullen. Haar look wordt afgemaakt met een diadeem. De Ellicornprinses verandert in een tienermeisje. Het portaal nam Celestia mee naar de menselijke wereld. Wat is er gebeurd? Wat? Waar zijn mijn hoeven? Ik ga op zoek naar mensen. Misschien kan iemand me helpen. Let's go. Celestia ging naar de stad. Het is vreemd hier. Oh, wow. Er is iets mis met haar. Hoi, ben je in orde? Ik was een ponyprinses en toen ging ik door een portaal en alles veranderde. Heb je honger? Oh, lekker. Je hebt echt hulp nodig. We zullen je alles vertellen en laten zien. Materiaallevering. Rol polymeerklei op. Maak een beeldje van een kat. Natuurlijk katoen. Teken een snuit. Knoop een strik. Knip de basis van de kraag uit. Versier het met strass. Voilà! Dit schattige katje wordt Celestia's vriend. De ponykoningin past zich aan haar nieuwe leven in Lalistad. Ze wordt vergezeld door de kat Opalescence. Het is niet zo erg. Ik ben mooi in deze look. Kitty wil aandacht. Wil je ook mooi zijn? Opa voelt zich kribbig. Oh nee, daar mag je niet heen. Wat doen we met jou? Ik weet het. Prinses vond een speeltje. Spelen met het katje was erg leuk. Nieuwe pop, nieuwe look. Nieuwe ogen tekenen. Lila, knip de pony. Kleurrijk haar. Voeg wat meer toe. Wat vind je ervan? Good. Knip de outfit uit. Voorbereidingen voor de jurk. Wow. Naai langs de rand. Mooie witte jurk. So good. Veren. Een bord. Skittles.
Wat water. Wauw, regenboogvlekken. Dompel de stof onder. Nu hebben we een prachtige zoom. Bedek het met goud. Sierlijke taille. Zonsymbool hangt naar beneden. Krullen. Voeg een kroon toe. Celestia is ouder geworden. Excellent. Ze ging wandelen in haar geliefde bos. Dit water is zo helder. Oh, een beekje. Hoi, lieve eekhoorn. Ik zal je wiegen in de wieg. Volg mij alsjeblieft. De ponies gingen wandelen met de kinderen. Oh my god. Vrienden, ik ben zo blij jullie te zien. Celestia, ben jij dat? Wauw. De paarden hadden plezier. Maar plotseling kwam er een vast te zitten in het net. Celestia, help ons! Oké. Ik zal altijd de mensen van het koninkrijk beschermen. Je bent vanaf nu veilig. Celestia, we hebben een schitterende diamant gevonden. We willen hem aan jou geven. Ik zoek al zo lang naar deze steen. Neem een kartonnen buis. Wikkel het in folie. Maak sterke wortels. Kroon het vervolgens. Bedek het met paarse verf. Werk met een spons. Knip kristallen uit piepschuim. Versier takken. Strastoontjes hangen daar. De zon en de maan staan op de stam. Wat een mysterieuze boom. Prinses Celestia verwelkomt de gasten op het zwanenbal. Vandaag is niet zomaar een feestelijke dag. Er is iets speciaals gebeurd. Welke dag is het? Kijk naar de boom van harmonie. Hij gloeit als nooit tevoren. Deze magische diamant zal een nieuwe boom een kracht geven. Deze magie is zo krachtig en mooi. Laten we het vieren. Prinses en gasten vieren feest. Laten we dik karton tevoorschijn toveren. Omcirkel de vleugels. Knip het eerste paar uit. Dupliceer met schuimpapier. Werk aan de veren. Hoe meer lagen, hoe sterker ze zullen zijn. Prinses Celestia kan vliegen, weet je nog? Ceremonieel bal is voorbij. Lang verwachte vakantie. Het is een vreemd gevoel, alsof er iets in mij veranderd is. Gloria! Hey! Is er iets mis, lieverd? Iets! Ik had dat gevoel ook. Het lijkt erop dat het de kracht van een kristal is. Je kan de kracht van de magie in de lucht voelen. Ik voel me niet goed. Celestia kreeg de kracht van de vleugels. Celestia, je hebt nu vleugels. Zelfs als een mens kreeg Celestia de kracht van de eekhoorn. Laten we de zak leegmaken. Het zal van pas komen. Knip de strook uit. Strooi op de bladeren. Smelt de randen boven het vuur. Oh, manuscripten. Kort de spies in. Zet de kralen vast. Rol de rol op. Maak een omslag met bandjes. Alle rollen zijn geordend. Welke kennis bevatten ze? Celestia heeft nu volgelingen. Ik ben moe van het lezen. Ik verveel me ook. Hé, heb je de rollen gezien? Ja, laten we eens beter kijken. Amazing. Hoe gaat het? Meiden, ik heb jullie nog een taak gegeven. Oh, laten we rennen. Ik denk dat je klaar bent. Let's go. Deze rollen bevatten de wijsheid van de vriendschapmagie. Jullie kunnen lezen. De meiden begonnen de teksten te bestuderen. Oh. We hebben het. Friendship is magic. Toiletpapierbuizen. Maak poorten. Knip een boog uit. Klaar. Laten we het huis opzetten. Een brug tussen de weilanden. Kleur het huis. Bestrooi het ermee. Voeg een dak toe. Geweldig dak.
Voeg textuur toe met een penseel. Raam. Bloemen. Wat een schattig ponyhuis. De ponies zullen er dol op zijn. Stilte en rust heersen in de ponyvallei. Ik hou zoveel van mijn huis. Vrienden kwamen op bezoek bij Fluttershy. Hé, Fluttershy, kom naar buiten. Nee, bedankt, het is goed zo. De ponies begonnen met een bal te spelen. Dat is zo leuk, ik wil ook spelen. Onze ponies vermaken zich prima. Wat verstopt de toverdoos? Wauw, polymeerklei. Meng kleuren. Perfect paars. Neem gereedschap. Maak een glimlach. Drakenlichaam. Maak een hoofd en de poten vast. Een crest. Laten we ogen tekenen. Laten we Spike beter leren kennen. Fluttershy repeteert met de vogels. Laten we een nieuw liedje leren. Spring Day. Laten we samen zingen. Let's go. Geweldig! Hé, de vogels klinken prachtig. Oh, wie ben jij? Ik ben Twilight Sparkle. En jij? Ik ben Fluttershy. De vogels klinken prachtig. Is dat een draak? Dat klopt, ik ben Spike. Sorry, we hebben haast. Bye. Wacht, laten we kletsen. Ik heb nog meer vragen. Trim de manen. Ah, een zachte wolk. Wauw, elegante manen. Verf de vleugels opnieuw. Haar manen en staart zijn roze. Ogen zijn het volgende. Schattig. Wauw, het is Fluttershy. Hoe gaat het, bloemen? Jullie hebben water nodig. Hoe gaat het in het vogelhuisje? Verveel je je, lieverd? Fluttershy, help ons. We moeten van de spin af. De spin heeft alles bedekt met webben. Oh my god. Een vogel zit dicht op het web. Help ons! De spin komt dichterbij. Wees niet bang. Je vrienden hebben je nodig. Waag het niet om mijn vogels pijn te doen. Ik wil alleen maar vrienden maken. Ik wilde niemand kwaad doen. Oh, oké. Okay. Oh, friendship is magic. Schets de pop. Het is een boogsilhouet. Lichte klei regenboog. Maak een worst. Laten we een wolk maken. Hoe zacht. Sterren fonkelen. Waarheen leidt dit magische portaal? Hallo iedereen, ik verklaar mijn nieuwe pretpark voor geopend. Yes, eindelijk. Yes, ik heb hierop gewacht. Naar de trampoline. Alles is zo kleurrijk. Laten we snoep gaan halen. Ik zeg geen nee. Plotseling vloog er een prachtige vlinder voorbij. Wauw, die is zeldzaam. Ik zal eens beter kijken. Hé, waar ga je heen? Wacht op mij. Dolly, klaar om je te transformeren? Een schattige pony? Ja. Laten we haar haar veranderen. Oh my. Roze is perfect. Kappers aan het werk. Maak krullen. Prachtig. Verander de ogen. Maak een nieuwe look. Wit shirt. Fijne roesjes. Leuke schoenen met een legging. Fluttershy ziet er geweldig uit. Ja. De pony ging door het portaal. En veranderde in een meisje. Wat is er gebeurd? Waar zijn alle ponies? Oh, mijn vriend, waar ben je geweest? Wie ben jij en waar is mijn vriendin Fluttershy? Spike, ik ben het. Herken je me niet?
Fluttershy, je lijkt helemaal niet op haar. Je lievelingskleur is paars. Je houdt van chocolade. Oh, oké. Waarom zie je er dan anders uit? Kijk naar jezelf. Wie is dit? Gaat het? Ja, ik had niet verwacht een menselijk meisje te zien. Schetsen details. Maak een knip. Maak een rugzak. Riemen. Prachtige vlinders. Stijlvolle accessoires voor school. Wie is er vandaag afwezig? Waar is Fluttershy? Oh nee, ze heeft het gemerkt. Sorry dat ik te laat ben. Zoveel mensen hadden hulp nodig. Een pad raakte verstrikt in het gras. Een konijn viel in het gat. En een vogel bezeerde zijn vleugel. Dieren ontsnapten uit de rugtas. Oh, schattig. Ik ben bang voor spinnen. Oh, Kikker. Meneer Rood, maak haar niet bang. Kikker, kom hier. Konijntje. Iedereen is er. Ik moet mijn eigen dierenasiel openen. Karton. Verdeel het in details. Maak een kastframe. Maak een deur. Maak van een klomp lichte klei een gesneden stuk. Versier de verbanddoos met een hart. Alle medicijnen zullen altijd bij de hand zijn. Fluttershy is aan het lezen. Laten we tikkertjes spelen. Je krijgt me niet te pakken. Jee, ballenbak! Arm ding, ik heb je gewaarschuwd. Gaat het? Mijn oor doet pijn. We hebben een verband nodig. Oké, let's go. Zoals dit. Je wordt snel beter. Dank je. Let op je poten. Hier is ons model. Maak blauwe ogen. Breng lippenstift aan. Prachtig haar. Blauwe atletische stof. Een rok. Kant. Voeg haarspelden toe. Teken vlinders. Fluttershy is een charmant meisje. Toon je schoonheid aan de wereld. Oh, dit is niks voor mij. Hey. Klaar voor de fotoshoot? Ik weet het niet zeker. Wees niet verlegen. Je krijgt geweldige foto's. Je bent prachtig. Ik schaam me echt. Ik zal je laten zien hoe je moet poseren. Wauw, geweldig. Wat een lef. Je bent prachtig. Ik wil het proberen. Wat een charmante glimlach. Goede hoek. Geweldige foto's. Je bent een nieuwe ster. Je gaat zo beroemd worden. Piepschuim in de studio. Schets de basis. Knip het uit. Meer lagen. Voeg onregelmatigheden toe. Zoveel stenen. Er komt een vijver. Vorm ons water. Het is een waterval. Mos groeit hier en daar. Strooi met kudde. Bloemen bloeien. Hangmat voor rust. Dieren zullen zich comfortabel voelen in een reservaat. Fluttershy heeft een verlaten dierenpark gevonden. Oh, arme dieren. Jullie leven in vreselijke omstandigheden. Ik moet iets doen. We zullen bouwvakkers inhuren. Heb je gebeld? Hoe kan ik helpen? Ik wil hier een paradijs maken. Oké. We doen het in een mum van tijd. De arbeiders hadden hun eigen visie voor Fluttershy's paradijs. Oh nee, wat heb je gedaan? Dieren zullen deze plek niet leuk vinden. Oké, bye. We kunnen je helpen, Fluttershy. Wauw, wat een schoonheid. Dat is precies zoals ik me had voorgesteld. Hallo, Fluttershy. Laten we je uiterlijk veranderen. We maken een rok van blauwe stof. Laten we het passen.
voeg een korset toe. We kunnen materialen vinden op de vuilnisbelt. Laten we wat modder van de varkens nemen. Voeg wat water toe. Laten we Fluttershy's outfit vuil maken. Vuile vegen met pastels. Zielige kleine pop. Een liefdadigheidsevenement ter ondersteuning van dieren. Wat is het hier prachtig. Hallo kleine dieren. We verzamelen hulp voor de dieren in het opvangcentrum. Hier heb je wat. Ze heeft haar laatste beetje geld weggegeven en ze ging in het bos wonen. Ik ken elk hoekje en ik heb een slaapplaats. Het is oké, ik vind wel ergens anders een plek. Een mooie regenboogpoort. Laten we wat schuimkarton nemen. Een groter stuk. Schets het uit. Halve maan vormig. Metaal karton. Verbind de delen. Gouden patronen. Decoreer het. Een prachtige spiegel in de vorm van de maan. Luna rust thuis uit. Wie is daar? Hallo Luna, hoe gaat het met je? Goed. Zullen we naar het toernooi gaan? Tuurlijk, ik moet me alleen klaarmaken. Oh, een taart. Sorry, en wat dacht je van deze spiegel? Het is magisch, kijk. Hiermee bewaak ik de dromen van ponies en mensen. Oh, ik heb zin om te slapen. Pinkie Pie viel zelf in slaap. En geen magie was er nodig. Hé, word wakker. Oh, sorry. Het is tijd om naar het toernooi te gaan. Ja, laten we gaan. Ik wil een luxueuze jurk. Maak je geen zorgen, we vinden de juiste look. Een omtrek van het korset op gouden schuimkarton. Uitknippen. De kanten erop zetten. Vleugels vormgeven. De schouders versieren. Voeg wat versieringen toe. Armbanden met edelstenen. Pas het aan. Een prachtige outfit voor prinses Celestia. Burgers van de stad, ik zal jullie wensen vervullen en met jullie rijkdom zegenen. Kom naar voren. Je magische hoed. Hier, dit is voor jou. Oh, dank je. Mijn lieve burgers, het is tijd voor mij om te gaan. Wauw, bedankt. Een bamboemat. Bouw de structuur op. Oh, hallo, wat zijn jullie aan het doen? Kun je me een klein tasje lenen? Naai de rand. Maak vast met strikken. Mos en takjes groeien erop. De tent is vuil en geplakt. Het is een mooie dag. Ik heb veel eten verzameld. Maar het zal Fluttershy's gezellige huis worden. Fluttershy werkt te hard. Geniet ervan, het is allemaal voor jullie. Wedden dat ik meer eet? Nee, ik! Oh, wacht! Kom naar me toe. Fluttershy legde ze te slapen. Alle dieren zitten vol. Alleen de rode panda heeft niet genoeg gegeten. Ik heb een toernooi op komst. Ik heb hulp nodig. Laten we metingen doen. Teken een schets. Dupliceer ze op schuimkarton. Glanzend harnas. Maak handbescherming. Een prachtig zilveren harnas voor prinses Luna is klaar. Het toernooi begint.
Phew, ik heb het gehaald. Is er verder nog iemand? Hier komt Luna's tegenstander en de toernooirechter. Welkom deelnemers bij het toernooi. Er kan slechts één winnaar zijn. De kampioen ontvangt een koffer vol geld. Laten we gaan. Niet zo snel. Begin. Oh, ik kan er niet op slaan. Wat lekker. Oh, hij heeft honger. Niemand heeft ooit zo verloren. Oh, hier is je prijs. Thank you. Woehoe! Laten we wat karton nemen. Snij met een mes. Bedek het met stof. De basis voor het bed. Bedek de zijkanten met pluche. Bevestig het hoofdeind. Maak een standaard. Tulle gordijnen. Een prachtig hemelbed zal Celestia's dromen beschermen. Celestia besloot haar interieur te veranderen. Het mijne is uit de mode. Hallo. Ik wil het meubilair veranderen. Kijk eens naar de ontwerpen voor je kamer. Deze vind ik leuk. Laten we eens kijken wat we kunnen doen. Hallo, ja, het is ons exclusieve item. Ik wacht. Wauw, wat een luxueus bed. Geweldig, je bent de beste ontwerper in de stad. Thank you. Goed. Knutselpapier. Vouw ze tot kleine zakjes. Pastels voor vegen. Laten we een zootje maken. De biologische voedselset voor dieren. Phew, zoveel werk. Er is altijd wel iets te doen in het bos. Hallo, kleine vogel. Hé, hey, besproei me niet. Oh, ik heb honger. Oh, ik heb geen eten voor de katten. Maar ik heb een idee. Fluttershy maakte biologisch voedsel voor de dieren. De kat vond het lekker. Oh, een natuurlijk product? Ik wil één zakje. Mijn kat kan geen chemicaliën verdragen. Het voedsel werd populair. Wow. Laten we de vacht zwart verven. Knip het uit. Mooie cape. Miauw, ik wil eten. Mijn geliefde kat, breng me onmiddellijk alle dure katten voor. Hier is je bestelling. Okay. Geen van het voedsel beviel de kat. Er is niks anders, lieverd. Ik wil deze, miauw. Oh, je hebt het duurste eten besteld. Maar ik wil deze, miauw. Vindt de maker, we zullen de fabriek voor haar dieren voorbouwen. Gouden glitter. Giet het in een flesje. Een druppel glycerine. Kies een sluiting. Duur parfum met een gouden stukje. Hallo, hoe bevalt de nieuwe jurk? Oh wauw, hij is prachtig. Draai eens rond. Fluttershy verdiende veel geld met dieren voor. In plaats van een vlieg, heeft ze nu een vlinder in haar haar. Ik heb een cadeau voor je. Wauw, dat is geweldig. Bedankt. Wil je mijn nieuwe parfum proberen? Yes. Oh, hoe is dat gebeurd? Misschien is het parfum magisch. Celestia spoot zichzelf met het parfum in en veranderde ook in een pony. Laten we vliegen. Let's go.